Ja, ook met de wethouder Ankie van Tatenhoven uit Landsingerland is contact geweest. Nou, die hebben we gelijk maar eens even gebeld om te vragen of dat klopt. Klopt dat, mevrouw van Tatenhoven? Ja, dat klopt. Ja, en? Klopt. Wordt het wat? Wij hebben een gesprek gehad met Birgit Snelleman, die onder andere de uitdaging in Pijnakker verzorgt. Dat was een heel leuk en heel herkenbaar gesprek, omdat wij natuurlijk ook nadenken over hoe je vragen of initiatieven van het maatschappelijk veld, zeg maar, kunt combineren aan ondernemers van Landsingerland. En daar is de uitdaging eigenlijk een hele leuke oplossing voor. Dus wij hebben daar oren naar en we zijn nu aan het kijken of we het plaatje ook rond kunnen krijgen. Is er echt ook, ja, zeg maar, hoor je vanuit de organisaties, de vrijwilligersorganisaties ook terug van, we zouden zo graag wat contact willen met ondernemers. Hoor je dat veel terug? Ja, je hoort het eigenlijk allebei de kanten wel op. Want er zijn natuurlijk ook ondernemers die graag maatschappelijk verantwoord ondernemen vorm willen geven. En we noemen dat dan inmiddels soms ook maatschappelijk betrokken ondernemen. Maar niet iedereen kan dat door bijvoorbeeld iemand in dienst te nemen die een beperking heeft. Ja. Zijn sommige ondernemers te klein voor, terwijl ze wel heel bewust iets willen doen. En daar is de uitdaging bijvoorbeeld een leuk middel voor. Omdat de uitdaging de vraag van een organisatie, van een maatschappelijke organisatie, koppelt aan een ondernemer en die levert iets in natura. Want er komt eigenlijk geen euro aan te pas. Het gaat altijd om natura leveringen. Ja, want die combinatie maakt er ook dat mensen inderdaad wat voor elkaar kunnen doen. We horen net ook dat je gewoon als ondernemer wat voor de organisatie doet, maar andersom eigenlijk ook. Hoe zie je dat dan als wethouder voor je in Landsingerland? Hoe zou dat dan moeten gaan? Nou ja, ik denk over die concretisering, daar moeten we het dus ook nog over hebben. Hoe je dat doet, maar de uitdaging zelf, die organiseert het soms ook met een beursvloer. Dat je elkaar ook daadwerkelijk fysiek met elkaar in contact brengt op een locatie van een bedrijf. Zou bij wijze van spreken ook in de hal van het gemeentehuis kunnen. Een soort speeddaten, zeg maar. Elkaar. Dat is een idee. Maar het is ook zo dat een organisatie kan zeggen van wij zoeken dit of dat, wij willen graag dit. En dat dan die vraag wordt gepost bij de ondernemers van gezocht. Wie kan erop reageren en wie kan hun helpen? En hoe ziet dat er dan uit? Dat kunnen inderdaad zo'n beursvloer zijn, maar dat kan ook dat ondernemers gewoon face-to-face met de organisatie schakelen, zeg maar. Dat wordt dan ook gefaciliteerd. Al dan niet door iemand van de uitdaging om die koppeling te maken, om die match te maken, want ze werken met matchmakers. Oké, dus die matchmakers zijn vanuit de uitdaging dus eigenlijk belangrijk om het voor elkaar te krijgen, zeg maar. Ja. Ja. Dus de gemeente Landsingerland is wel op zoek? Er zijn dan ook weer groepjes ondernemers, zeg maar. Dus de ondernemers worden er heel actief bij betrokken. En zij moeten het ook dragen. De gemeente ook, want ze vragen voor de eerste 3 jaar een financiële bijdrage. Dus dat is ook de reden dat wij nog even moeten puzzelen van krijgen we het rond? Omdat er natuurlijk maatschappelijk heel veel meerwaarde te realiseren is. Daarom zoeken we daar ook naar om het rond te krijgen. Maar de gemeentes moeten in elk geval meedoen en het bedrijfsleven natuurlijk zelf. Want als het bedrijfsleven in Landsingerland zou zeggen van nou ja, wij geloven er niet in. Ja. Ja, dan kunnen wij wel iets willen of het maatschappelijk middenveld kan wel iets willen. Maar het gaat juist om de combinatie. Ja, nou, het klinkt in ieder geval heel goed dat je ook op zoek bent naar een manier om het als gemeente rond te krijgen. Nou is het nog niet helemaal zeker, dus dat houden we dan nog even te goed als het zo gebeurt. Zullen we dan gewoon afspreken dat we weer in contact komen als het rond is? Ja, en ik weet niet of Manuele Bijl dat heeft verteld, maar Birgit Snelleman, dat is dus de contactpersoon in Pijnakker, die nu dus ook contact heeft met ons. Die komt bij Blauw Bloed op de televisie met de uitdaging. Ja, dat hoorden we net inderdaad, ja. Ja. Oké, dus iedereen kan morgen kijken. Nou, dan kunnen we zien wat voor leuk initiatief het is. Ja, precies. Ja. Nee, het is echt een mooi initiatief. En ja, dat het bij Blauw Bloed is omdat het Oranje Fonds steunt, het initiatief. Hartstikke bedankt dat je dit even wou toelichten in de uitzending. En dat het allemaal zo snel komt. Want ja, we belden toch wel weer vrij spontaan. Dus daarvoor hartelijk dank. Ik moet ook kunnen, toch? Ja, goed. En dan spreken we nog wel als het helemaal rond is. Ja, prima. Oké. Is goed. Dankjewel. Hey, bedankt en succes. Ja, dankjewel. Dag.